start vrij. Gaan we nog een keer, dames en heren. Darby de Vierjarige, de halve finale, tweede startpoging. En de deelnemers gaan opnieuw achter de startauto. Favoriet is nog steeds dezelfde. Paard nummer 1, Easy to Win, Dion Dresselaar. Alweer op 100 meter van het startpunt. Daar waren we net ook, daar zijn we nu voorbij. De start is gevallen. Easy to Win aan de binnenkant snel weg. En aan de buitenkant Easy Joe. En Stroper weet al wat er gaat gebeuren. Tesselaar heeft de leiding, hij blijft ernaast hangen. En daarnaast in het derde spoor Etoile Okanje. Easy Joe wil de leiding nu overnemen van Easy to Win. De vraag is of Tesselaar dat toelaat. Ik denk het niet. Tesselaar geeft dat gas bij. En dus blijft Stroper inderdaad aan de buitenzijde hangen. En zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Easy to Win moet tempo houden, anders komt hij onder druk. Easy Joe ligt tweede aan de buitenkant, derde aan de relingzijde. Is mooi begonnen, John de Leeuw met Everton. Zo zijn de paarden in de rechte lijn overzijde. Easy Joe dringt nog een keer aan, maar Tesselaar wil er eigenlijk helemaal niks van weten. Aan de relingzijde Easy to Win, aan de buitenzijde Easy Joe. Daarachter volgt op de derde plek aan de relingzijde. En die kan heel mooi mee. Trekken Everton. Vierde is Elliot River. Vijfde Etoile Okanje. Op de zesde plaats daarachter Elle Boko. Zeven naar de buitenzijde. Daarnaast is Ronald de Beer met El Pasa Renka. En de laatste plaats, want iemand moet de laatste liggen, is voorlopig voor Erwin Lobel. Zo gaan de paarden de rechte lijn voor de tribune inkomen. En heeft inderdaad Tesselaar de leiding gehouden met Easy to Win. En aan de andere kant ligt dan de andere Easy Dude. En dat is Easy Joe. Die twee paarden naast elkaar. En zo komen ze de rechte lijn voor de tribune in. En Stroper en Tesselaar hebben allebei aan de handrem getrokken. En dat houdt in dat het tempo naar beneden is gegaan. Paarden komen voor de tribune langs. Easy to Win leidt. Tot daarachter op plaats 2. Aan de buitenkant Easy Joe. Derde aan de relingzijde heeft John de Leeuw de handen vol. En Everton vierde ligt meneer Poepoe met Etoile Okanje. En zo gaan de paarden de rechterbocht in. Vijfde aan de relingzijde is dan Elliot River. En naar het derde spoor gaat nu Erwin Lobel. Het gaat langeweg te langzaam. En dus gaat hij driedik in de aanval. Maar Tesselaar heeft dat al lang gezien. En die geeft gas bij. Easy to Win gaat al een stukje bijgeven aan gas. En aan de buitenkant komt driedik naar voren Erwin Lobel. Erwin Lobel moet het van zijn macht hebben. Easy to Win van zijn speed. En dus is voor Easy to Win de aanval nu al inzetten vrij vroeg. Aan de andere kant, er wordt speed gevraagd. En dat heeft Erwin Lobel weer niet. En dus houden ze elkaar aardig in evenwicht. Lengteverschil ertussen. En zo gaan ze op weg naar de laatste bocht. Easy to Win nog altijd vooraan. Erwin Lobel op plaats 2. Derde plaats aan de relingzijde voor Everton. En zo gaan ze de laatste bocht in. Dichterbij komt ook Etoile Okanje. En zo gaan ze de laatste bocht door. Inmiddels zijn ze halverwege de laatste bocht. En Easy to Win nog altijd met Tesselaar. Buitenzijde Erwin Lobel. Die begint het nu moeilijker te krijgen. Langeweg geeft een tik. Daar reageert Erwin Lobel niet op. Tesselaar heeft nog niet bewogen. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Easy to Win heeft anderhalve lengte voorsprong. Easy to Win. Nu gaat Tesselaar pas aan het werk. Hij doet het graag. Hij vindt het leuk. Hij loopt weg. En Easy to Win pakt 3 lengte. Gaat hem heel makkelijk winnen. Nog even de propjes trekken voor de foto. Easy to Win voor Erwin Lobel. Etoile Okanje wordt derde. En de vierde plaats is voor Elliot River. Mooi gelopen, Thomas.